ik nu te horen? Nu wel. Oké. Welkom in deze dienst. Waarin we afscheid nemen van Maaike Broersma. Ze was onze mem, beppe, schoonzus, tante of in welke relatie we ook met haar stonden. We zullen ons hier herinneren wie ze was, wat zij voor ons betekent. En we zullen troost zoeken bij elkaar en voor het aangezicht van God. En in de naam van deze God spreken we uit dat onze hulp is in de naam van de Heer die hemel en aarde gemaakt heeft. Die trouw houdt tot een eeuwigheid en niet laat vervaren het werk van zijn handen. En in zijn naam groet ik jullie allen. Genade, barmhartigheid en vrede zij u van God de Vader en van Christus Jezus onze Heer. Amen. En we zingen nu Psalm 23b, 1, 2 en 3. Laten we bidden. Hemelse Vader, hier zijn wij bij het laatste afscheid van Maaike. Herinneren we haar ons, wat ze voor ons heeft betekend, wie ze was. En we zullen haar nooit meer tegenkomen. En dat roept zoveel gevoelens bij ons op. Zoveel dingen. Zoveel verdriet. En zoveel herinneringen. En daarom vragen we u. Wilt u hier zijn? Wilt u ons troosten? En wilt u ons hoop geven? Dat u er altijd bent. Dat we op u kunnen vertrouwen. Dat we met u verder gaan. Goede God, wees hier. Met uw geest. Met uw troost. Met uw liefde. Want dat hebben we zo nodig. Dat bidden wij u in Jezus' naam. Amen. Dan zal Jetske u vertellen over haar mem.
Als u mem een goede dag hier, dan schijnt de zinnen en wie de warmte in mijn het. Ik wil net zo lelijk wezen, maar ik ken soms net oors. Mijn holle gaat maar mij op erin, maar ik meen het net zo. Mast maar gauw weten wat ik ooit in die zijn ha. Dat wienen dan haar woorden. Op zulke momenten, dan wiezen we heel even us mem. Zulke momenten wienen er net vaak, eigenlijk heel schaars. Er waren ik hield iets minder. Maar het wienen wel de jachtpuntjes, werd ik mij om vasthouden koer. Op momenten dat ze net zo lekker in haar vel ziet. Zolang het ik mij herinneren, ken wie us mem geestelijk net zo sterk. Us houdt wie haar baken en daarmee ook die van us. Na het overlijden van us Arendtje in 1986 kwamen haar ziektes onder het jacht en daarmee in een stroomversnelling. Daarom wil ik us mem ook het liefste herinneren van doet alles nog goed weer. Ik zal je nou even meenemen naar die tijd. Als lieds famke en als jonge faam herinner ik mij us mem als een warbere, zwaarzaame en vooral een lieve vrouw. Fleurig wiezen en ze koe ook zo luidje. Maar ik koe ze ook zo bezwaard wezen, bij gelijks als we voortgaan. Voorzichtig wezen en goed uitzien, dat wien altijd haar woorden. Ik kies ze wel dremen. Us mem wie een echte familievrouw. Ze wie een kanjer in het onderhouden van de contacten, maar naast de familie, omkes en mooikes, neven en nichten, omke en tantes, boerleur, oude boerleur en gis haar maar terug. Us huid koe er trouwens ook wat van, dus dit wie steeds maar haar een gezamenlijke hobby. Wieke eens zien we ons altijd bezitten van familie, vrienden als kennissen. En als dat net zo wie, dan winnen we zelfs ergens de visite. Vaak kwamen er ook uit van huizes, vooral in de vakanties, maar ook geregeld in de weekenden. Omkes en tantes, compleet maar neven en nichten kwamen te sliepen. Dan wie us mem in haar nopjes. We hingen een groot huis in Achlem en daarna ook in Arem. En er wie altijd een uit van huizeskamer kleer. Us mem wie een echte hemel, altijd onder poets. Dus als er uit van huizes kwamen, dan werd het hele huis poetst. Bedden verskinnen, extra bedden van zolderhellen enzovoort hinnen. In de vakanties wienen ik altijd op een paard. Maar mooi waar bij gelijks naar Makkum, naar het strand. Dan werd een dag van tevoren de tas al pakt. En waren de broodjes maat en pakjes drinken klaarzetten. Het vielde als wie het een hele uur is. We gingen ook altijd iedere petit van huis, zodat we het mooiste plakje gingen. Dus hij bestierde altijd het wienscherm. En mijn secure onderwijzing aan ons als vrouwje stiert in de mum van tijd. Dus mem weer van de catering en de zinnenbranden. Trouwens ik voor de handdoeken en de skinnerklingen. En een extra washandje mooi, een poetsie. En een extra plastic poeder voor het wiedegoed. En nog een extra droge handdoek om op te zitten voor de vromreis in de auto. Ja, dat wie echt us mem. Als lietse famkes hier is mem voor us ik altijd een extra setje skinnerklingen mooi, wat we ergens op visite wienen. Zelfs een extra peer witte kniekenhousen waren net vergeten. We mochten wel badje, hè? Maar daarna moest het weer skin en hemel. En het hier moest weer kreeg. Uit Squallewij wie er altijd thee met een waten koekje. Ook voor de bratters, want die wienen altijd welkom. Maar dan wie ze ook weer gauw dwaande met het hemelien als met het eten. Dus mem kon echt lekker eten sieren. Zwier favoriet van Arendtje en mij wienen de stoofparkers. Maar jiddies wienen we altijd paken en beppen uit Wommels en beppen uit Arem te eten. Pakerij zouden altijd de legendarische wudden. Wat hest wel lekker eten, zei Maaike, de koningin eet zo lekker net. En dan glom ze van grutskes. Mem wie op haar best als ze thuis wie. Te midden van haar eigen meisken en haar eigen gewot. Op is boeten de door hier ze alles net. Thuis hier ze haar huishouden, haar planten en de tuin. Ja, de tuin, daar koe ze uren in vertoeven. Koffie drinken bij de boerleur, wie ik wat ze graag dieën. En meisken opziekje, die te linnig wienen, voelen ze echt mooi om te dwaan. En van zij is altijd wat mooi. Ergens maar lege handen komen, stier net in us mem haar wutboek. Maar feestjes en partijen, hier ze wat minder. Als eens zie ze daar misschien wel wat een hekel om. Daar koe ze dagen of zelfs weken lang zien omhikken. Wat voor kleren maat ik om?
hoe zit men hier? Ja, vooral dat hier. Dus men wie o zo ijdel, maar ook erg onzeker en enorm gevoelig van wat een oor van haar denken zou. In de kast in de keuken stie altijd een bakje vol met kaarten en een leeg sigarendwasje met postzegels. Want kaarten versturen wie ik met mijn oza toekiem wie. De PTT had een goeie in ons, zo hij geregeld zijn mem. Naast de jiddies van de familie en kennissenkring en dwarfsgenoten kregen ik zeker een kaart. In de vakanties waren de vakantiekaarten verstuurd en net de 14e Christijd. Dan sprong hij bij en gingen ze er weer een dagtaak om de kaarten te schrouwen. Naast dat us heid haar rots en baken wie ik het geloof haar baken. Vanaf dat ik mijn heugje ken, gingen us heid en mem elke snaar naar het kerken. Waar er thuis bidden voor en na het eten. Meestentijds terug heid, maar als hij net thuis wie, dan terug mem. Maar een gebed dat ze van haar hart leert hier. Ze mocht ik graag zongen, maar de radio mooi. Vooral geestelijke liederen. Drok en stafzoogjen klonk het heigend her der jacht ontkomen, geregeld bij u terug de gang. Volle letter stie elke snaar gewoon de televisie aan, op Omroep Friesland, voor de preek. Zelfs nog in Bloemkamp. Elke jong van bedtijd bidden voor de hele familie en allen die het haar naaiwienen en die het neder gingen. Dat laatste gaat ze dienen om ze echt net meer koe. U's mem, mijn mem, die ik al heel lang al kwijtrekken ben, mag ik nou loslaten. Het is goed zo, mem. Mem had us als liefste loslaten moeten, om haar oren liefsten waarom te zien. Ontletter leven, mem.
hadden niet zomaar een Beppe, maar een heel bijzondere Beppe. Elke dag was Beppe anders. Soms blij, soms boos. Met haar karakter waren haar stemmingen vaak wisselend. Beppe hechtte veel waarde aan netheid. Ze was altijd bezig met schoonmaken. Toen we haar tuin een keer als zwembad gebruikten, reageerde ze streng, terwijl Paak aan de zijkant een slappe lach had. Paak spoot ons soms nat in de zomer met de tuinslang en Beppe riep dan luid: Albert, denk om de skinnewask. Toen Paak ziek werd, verbleven we om de beurt bij Beppe. We keken dan tot laat in de avond tv met allemaal lekkere dingen zoals ijs, snoep en chips. En het pepermuntje bij het naar bed gaan kon natuurlijk niet ontbreken. Ze verzorgde ons altijd met toewijding. Tot het einde bleef Beppe ijdel, zowel voor zichzelf als voor ons. Ze merkte het meteen op als we nieuwe kleding droegen, want haar oog voor detail was scherp. Toen ik mijn neuspiercing liet zetten, zei Beppe: "Nou bist toch geen ko?" Later zei ze dat ze het maar een sierlijke en chique bedoeling vond. Dat was Beppe. Beppe was een bijzondere vrouw, met een intensief en vastberaden karakter. Ook Beppe haar humor zal ik nooit vergeten. Soms een tikkeltje grof, maar altijd eerlijk. Ze zal altijd ons Beppe blijven. Ons bijzondere Beppe. We luisteren nu naar You Are The Reason van Caleb Scott. En dit nummer is uitgekozen door de Beppe Sisters omdat het vanuit Beppe haar perspectief met betrekking tot hun gezin is gedacht. There goes my heart beating, 'cause you are the reason I'm losing my sleep. Please come back now. And there goes my mind racing, and you are the reason that I'm still breathing. I'm hopeless now. I'd climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I broke. Oh, 'cause I need you to see that you are the reason. There goes my hand shaking, and you are the reason. My heart keeps bleeding, and I need you now. And if I could turn back the clock, I'd make sure the light defeated the dark. I'd spend every hour of every day keeping you safe. And I'd climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I broke. No, 'cause I need you to see that you are the reason. I don't wanna cry no more. Come back, I need you are the reason. Closer, just a little closer. Come a little closer. I need you to hold me tonight. I'd climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I've broken. 'Cause I need you to see that you are the reason.
Psalm 42. Voor de koorleider een kunstig lied van de Koragieten. Zoals een hinde smacht naar stromend water, zo smacht mijn ziel naar u, o God. Mijn ziel dorst naar God, naar de levende God. Wanneer mag ik nader komen en voor God verschijnen? Tranen zijn mijn brood, bij dag en bij nacht, want heel de dag hoor ik zeggen, waar is dan je God? Weemoed vervult mijn ziel, nu ik mij herinner hoe ik meeliep in een dichte stoet en optrok naar het huis van God, een feestende menigte, juichend en lovend. Wat ben je bedroefd, mijn ziel, en onrustig in mij. Vestig je hoop op God. Eens zal ik hem weer loven, mijn God, die mij ziet en redt. Mijn ziel is bedroefd. Daarom denk ik aan u, hier in het land van de Jordaan, bij de Hermon, op de top van de Mizar. De roep van vloed naar vloed, de stem van uw waterstromen, al uw golven slaan zwaar over mij heen. Overdag bewijst de Heer mij zijn liefde. 's Nachts klinkt een lied in mij op, een gebed tot de God van mijn leven. Tot God, mijn rots, wil ik zeggen. Waarom vergeet u mij? Waarom ga ik gehuld in het zwart, door de vijand geplaagd? Mij gaat door merg en been de hoon van mijn belagers, want ze zeggen heel de dag, waar is dan je God? Wat ben je bedroefd, mijn ziel, en onrustig in mij. Vestig je hoop op God. Eens zal ik hem weer loven, mijn God die mij ziet en redt. Jetske en John, kleinkinderen, verdere familie, vrienden en kennissen van Maaike Broersma. Psalm 42 is in de kerk al heel erg lang populair. En dan vooral om te zingen, het hijgend hert der jacht ontkomen, zoals de oude berijming was. Deze psalm is heel vaak is rijmend gemaakt, heel vaak. En dan ook op muziek gezet. En dat op rijm zetten is in de loop van de tijden verschillende keren gebeurd. En het hijgend hert was een oudere berijming van dezezelfde psalm. En ook Maaike zong deze psalm zo graag. Ze had hem op school geleerd. Ik ben ervan overtuigd. Ze moest hem uit het hoofd kennen. En ze had hem ook in de kerk heel vaak gezongen. En niet alleen daar. Ze zong hem heel vaak. Ik denk tot aan het einde van haar leven toe. Samen met andere geestelijke liederen. Zingen en geloven hadden voor Maaike heel veel met elkaar te maken. En deze psalm was voor haar een topper. De psalm gaat over vreugde en verdriet. Over gemis en over hoop. En hij gaat steeds heen en weer. Van de ene pool naar de andere pool. En dat is toch herkenbaar voor ons. Is het leven ook niet zo? En zeker voor Maaike was dit herkenbaar. U typeert haar. En er waren ook hele mooie tijden voor haar. Denk aan het huwelijk met Albert.
Hij heeft heel veel voor haar betekend. Dat is eigenlijk normaal in een huwelijk, toch? En ik denk toch dat het nu wel genoemd mag worden. Want hoe belangrijk was Albert voor Mike? En ze kregen kinderen. 2 dochters. En dat betekende zoveel voor haar. Haar gezin was heel belangrijk. Ze probeerde in een veilige omgeving van haar huis alles zo goed mogelijk voor elkaar te krijgen. En die vreugdevolle herinneringen zien we ook in de psalm terug. De zanger denkt terug aan de tijd dat hij met heel het volk naar Jeruzalem ging. En dat was een soort van optocht waarin iedereen zong en blij was. Prachtige herinneringen die hem nu vervullen met weemoed. Omdat hij daar niet meer bij kan zijn. Hij woont ergens anders. Zou hij verbannen zijn? Is hij een banneling? We weten het niet. Maar hij voelt het wel zo. Toen haar dochter Arendtje stierf, was dat een grote slag. Verpletterend. Als een jonge vrouw zo jong sterft. Ze was al uit huis en woonde in Harlingen. Maar het blijft je kind voor altijd. En als je dan terugdenkt aan de dagen met haar, dan vervult weemoed je ziel. Hoe mooi en goed het was. En zo is het niet meer. Vragen komen bij je op. Waarom moest het nu zo gaan? Waarom? En antwoorden op deze vragen, die komen er niet. En deze vragen klinken ook in de psalm. Ook de psalm stelt de vraag, waarom? Waarom vergeet u mij? Waarom ga ik gehuld in het zwart, door de vijand geplaagd? Maar verwacht de dichter hier wel een antwoord op? Is het wel echt een vraag? Ja, ik denk van niet. Het is een klacht. Een bittere klacht. Het wordt God voor de voeten geworpen. Waarom? En dat gebeurt gewoon in de Bijbel. Het is geen klacht die we bij de bedrijven neerleggen, maar het is een klacht die onze nood uitspreekt naar God toe. Waarom? En ik denk dat ook onze vraag waarom bij zoiets moeilijks als het overlijden van Arendtje, hoe lang geleden het ook is, het blijft moeilijk. Ook wel op het waarom van de Bijbel lijkt. Het drukt het immense verdriet uit. En dat verdriet wordt ook benoemd in de volgende versen van de psalm. Wat ben je bedroefd, mijn ziel, en onrustig in mij. Herkenbaar toch? Het verdriet benoemd, de onrust een plek gegeven en dan volgt de uitweg in de vorm van hoop. Vestig je hoop op God. Eens zal ik hem weer loven, mijn God, die mij ziet en redt. En de dichter, de zanger, die moet het tegen zichzelf zeggen. Hij moet zichzelf erop wijzen. Hoop toch op God. Hij ziet mij. Hij kent mij. En weet van mijn verdriet. Hij zal mij redden. De laatste jaren van Maaike waren niet gemakkelijk. 11 jaar geleden moest ze verder zonder Albert na een huwelijk van meer dan 50 jaar. Ze kon niet meer in haar veilige huis in Aren wonen, maar moest toch verpleegd worden in Bloemkamp. Maar de liederen bleven bij haar. Ook Psalm 42. En het drukte haar verdriet uit.
maar bleef haar ook oproepen, deze psalm, om hoop te houden. God die haar zag en redde. Uiteindelijk heeft hij haar opgenomen, zodat ze nu weer bij Arendtje kan zijn, bij Albert kan zijn. En wij gaan hier ook verder. Verder met het verdriet, met onze herinneringen, al die dingen die er gebeurd zijn, met Maaike, hoe we haar missen, wat we met haar gedaan hebben. Met de onrust. Maar ook is er de oproep voor ons te blijven hopen op God. Hij ziet ons. Hij redt ons. En juist in die hoop zijn we gered. God is dicht bij ons. Bij alle onrust. En bij alle moeilijke gevoelens. God zegt ons dat het goed komt. Amen. We zingen nou op Psalm 42. Is mijn liefste, mijn vlees en bloed. En al doe ik het net altijd het krekte, mijn bedoeling is goed. Want ik ben maar een beppe en wist mijn schat. Een goeie beppe wezen, ik weet eindelijk net eens hoe dat mat. Maar ik doe altijd mijn best, die geluk zit voorop. Ik zal er altijd voor die wezen. Dat is mijn beppesisser, mijn pop. Mijn aandacht, mijn liefde, rekkers neem ik kwiet. Want ik ben mijn beppe en dat is voor altijd. We zingen nu Abba Vader.
Laten we bidden. U bent hier, God. Juist wanneer we de dood onder ogen zien, dan bent u er. We weten dat u er dan juist bent. We willen u danken om Maaike, om wie ze voor ons geweest is. Ze was onze Mem. En zonder haar was haar leven ondenkbaar. Ze heeft ons gevormd. En we hebben met haar gelachen, maar ook gehuild. Het verdriet gedeeld. We hebben met haar gestreden. We hebben haar verdragen. Goede God, helpt u ons bij dit verdriet, bij dit afscheid, bij al die gevoelens die bij ons bovenkomen, al die dingen waaraan we terugdenken, al die mooie en verdrietige dingen. Helpt u ons daarbij. Wij hebben u zo hard nodig om verder te kunnen. Om alleen verder te kunnen. Wilt u ook bij ons zijn? Als we hier zijn en aan ons eigen verdriet herinnerd worden. Dat we hier eerder waren, een eerder afscheid hadden. En we denken daaraan terug en het doet weer zeer. Wilt u dan bij ons zijn? Met uw troost, met uw liefde. We bidden voor degenen die op dit moment hun eigen dood of de dood van iemand van wie ze houden, nu onder ogen moeten zien. Elk moment sterven er mensen, ook nu. En we bidden voor dat moeilijke moment van scheiden. Dat moment waarvoor we allemaal vrezen. Dat moment waarvan we weten dat het komt. En waarvoor we ook bang zijn. Wilt u daar zijn? Ook met ons. Ook als ons moment daar is. Wij gedenken voor u alle eenzame en vergeten mensen. Mensen over wie niemand verdriet heeft. Alle van wie de namen zijn ondergegaan in een doodstilte. Heer, onze God. Onze namen staan in uw handpalm. Uw naam staat op ons voorhoofd. Aan u vertrouwen wij toe in eerbied en dankbaarheid. Maaike Tuininga. Wij nemen afscheid van haar. En in uw handen leggen wij het lot van iedereen die hier geen toekomst meer heeft. Bij u zijn we veilig. In goede en kwade dagen. In leven en in sterven. O Heer, u bent onze herder. En geef onze opgejaagde zielen het heil waarvoor gij zelf ons hebt bestemd. Amen. En dan zingen we nu het laatste lied van deze dienst, gezang 913, wat de toekomst brengen mag.
zijn we nu aan het einde gekomen van deze dienst en gaan we op weg naar de begraafplaats. Dat is de laatste weg die we samen met Maaike, met Mem, met Beppe afleggen. En dat is best wel moeilijk. Maar we gaan niet alleen. God gaat met ons mee. En als teken daarvan spreek ik de zegen uit. De Heer zegent u en behoedt u. De Heer doet zijn aanschijn over u lichten en is u genadig. De Heer verheft zijn aangezicht over u en geeft u vrede. Amen. Wij zijn aan het aankomen van het Tjeenstieren. Namens de familie mag ik je hem heel hartelijk dankzeggen dat je me hier wien. Op wat voor manier dan ik. Je wien hier, maar daar ben ik meestal niet een kaartje gestuurd heb, telefoontje pleegt heb of even een hoornummerskamer. En dat viel heel goed. Daarom dank je wel. De familie wil hem dan ik graag na de begrafenis uitnodigen om nog even koffie te drinken in het Ierpenhuis. Zodat er nog even herinneringen ophellen worden kunnen om Maaike Broersma Tuninga. We gaan Maaike nou begeleiden naar haar laatste reisplak. En dat doen wij terug Rinde, terug Arem, naar het begraafplaats te gaan. Voor mensen die dat aan net rennen kennen, sluit aan met de auto. Je kunt tot aan het half mij rijden.